1000 kilometer fietst in 10 dagen en dik €5200 ophellen voor de stichting Alzheimer Nederland. Die prestatie zette Nathalie Zwaagstra van Anjemdel. Zwaagstra waard mandje te midje naar de laatste kilometers in Anjem opwachten, toch vrienden en familie. Dat was een mooie verrassing. Nou, ik kan me wel eens beter veel, maar iedereen is hier bij de finish. Dus dat houdt echt een super grote kick. Dus dat doet echt wel wat met mij. Dus dan wist alle pine ik al even vergeten en alle zware kilometers die ik achter de rij ga. Je hoort weer echt wel heel zwaar, want we was 6 dagen naar huis. En het waaide als een orkaan, dus ik moest al nog wel even alle energie broeken om weer thuis te komen. Maar dat hartstikke wat, dus dat is wel hartstikke super. Het wie net samen wat, al die honderden kilometers fietsen. Het wie net een makje. Na de eerste 3 dagen waren echt heel zwaar. Dat weer bij de kustloos. En ik hier echt voeltje de wien in. En wie windkracht 6. Dus dat waren 3 heel pittige dagen. Maar ik kijk een prutte zinnenhoorn onderwijs. En ik wil eens wie mij. Dus dat scheelt echt een hele hoop. Zwaagstra stier er tijdens de rit net alleenig voor. Uit een trog kregen ze zelfskip tijdens het fietsen. Rindert hier een heel dag met mij fiets. Dat is een studiegenoot van mij. Die het beloofd, dus hij had ze weer een weer maken. En weer nog een vakantievriend, die had ongeveer 50 kilometer. En met hem had ze een paar stukjes mij fietst. Dat was toch heel fijn, want dan kun je mij gewoon praten. Dan wist ik net heel tijd alleenig. Dus dan viest het fietsnek een beetje. Het streefbedrag van de actie wie €5000. Dat wie al gauw tijdens de rit ophellen. En daar is Nathalie tiegewiers mee. Ze zocht waarom op een prachtig avontuur. Nou, het weer echt prachtig. Ja, de dagen waren op zich wel lang, maar als ik nou weer terug zie, het ging ik samen weer voorbij. En ja, zoveel mooie dingen doen en mij maken en alle berichtjes die ik ga krijgen, dat die echt wel wat bij mij. En ja, het werkt heel leuk, want ze konden me dus ik volgen. Dus elke dag werd ze op de hitte gebracht en dan kreeg ik daar al heel leuke reacties op.